blij, ik heb eigenlijk iets van mijn leven. Ik ben zo blij sinds die en in mijn leven. Hij is die ene wat nooit kwaad wordt, vergoeden wat ik in de nacht leven. Er zijn er ooit op van mij. Vertrouw zo bij, ik vertel alles wat gebeurt in mijn leven. Skip moet benaderen, ik heb nooit een verkeerd besluit gemaakt in die leven niet. Die vrouw wat ik heb is die beste in mijn leven. Hoe kan ik dit van ik je beloof, ik zal je nooit ooit vernieten mijn hele leven niet. Stress op bij je niet aan, het vol van mij zoals mannen. Ik is zo vrij veel lief op jou, ik waar niet waar ook en jij strijd niet. En ik zo leuk uit je smaal, al je zoals kind van mijn kinders. Ik zal jou nooit van verstoord niet. Ik zal jou nooit van verlaat niet.